Dames en heren, jongens en meisjes, een hele goede morgen en leuk jullie kijken naar een nieuwe video vanuit Brussel hier, jongens. Ja, niet voor lang. Want laatste beelden vanuit Brussel. Laatste beelden vanuit Brussel, want wij gaan nu met de koffertjes en alle spulletjes lekker uitchecken en dan gaan we richting Antwerpen. En dan vanavond slapen we gewoon weer lekker in mijn bedje. Ja. Ja. Want we gaan zeg maar, het is sowieso op de weg terug, want we kwamen zeg maar op de heenweg ook gewoon langs Antwerpen. Dus we dachten, we doen gewoon nog even een dagje door Antwerpen heen struinen. Misschien nog even ergens lekker wat eten. En daarna gewoon weer lekker naar huis. Ja. Dus we gaan afscheid nemen van Brussel. Dadag. Nou, oké. Mijn video is aan het renderen, dus ik moet mijn laptop even openlaten. Maar we gaan nu lekker uitchecken. En dan stappen we de auto in richting Antwerpen. En ik heb trek. En jij ook. Ja. Zo, we zijn weer bij de auto en ik heb even snel een broodje bacon ei gehaald beneden bij het supermarktje daar. Omdat ik heb echt niet normaal veel trek. Maar goed, richting Antwerpen. Kijk nou eens, een blauwe lucht. Ik heb mijn zonnebril opgezet en hij gaat de zonnebril opzetten. Lekker, straks kunnen we gewoon, want volgens mij, mijn moeder zei ook al dat het in Antwerpen gewoon vandaag lekker weer zou worden. Volgens mij gaat het vanmiddag rond een uurtje of drie. Moet je niet zeggen. Ik vind het zo mooi dat het mooi weer is. Nee, volgens mij gaat het vanaf een uurtje of twee, drie of zo stond er op het weer dat er zeg maar een wolkje is met een zonnetje. En dat het gewoon 15 graden is, dus dat is top. Maar als het zo blijft, jongens, ben ik ook al helemaal blij. Nog 19 minuutjes rijden en dan komen we aan in Antwerpen. En ik heb nu de navigatie gezet op een soort van grote winkelstraat. Of hoe heet het? De Mier of zo? Ja, maar dan andersom. De Meijer. De Meijer. De Meijer. De Meijer. Maar goed, dat is een grote winkelstraat, een warenhuis. Ik denk dat we daar gewoon lekker een beetje doorheen gaan lopen. Dan straks een tentje zoeken om weer te lunchen. Godzijdank, wat een leventje. ging je mijn water over mijn MacBook heen gooien? Waag het, hè? Waag het. Zo, jongens. Ik ben al één keer een MacBook kwijtgeraakt. Nou ja, kwijtgeraakt. Gejat. Ja, gejat. Dat is zo'n naar gevoel. Als iets kapot is wat je gewoon echt, echt nodig hebt, zeg maar. Voor hetzelfde is mijn camera, toen mijn camera weg was, weet je. Dat is gewoon zo'n raar, leeg gevoel. En je telefoon toen al. Ja, en mijn telefoon. Ja, ik had even een tijdje dat het niet zo goed ging met mijn spullen. Daar zijn we, jongens. Aangekomen in de stad Antwerpen. En het zonnetje schijnt nog steeds. Het is perfect. Kijk, zo leuke gebouwtjes, leuk straatje weer zo. Nou, even een parkeergarage zoeken. En dan gaan we eventjes lekker lopen, jongens. Wow. De straat is Amerika. We zitten verkeerd, denk ik. Oh, we zitten in Amerika, jongens. Ik vraag me af, volgens mij is dat wel hoor. Want in Brussel spraken ze dus allemaal Frans. Dat is een Franstalige gedeelte van België. Maar volgens mij is het hier dus gewoon weer Vlaams. Ja, volgens mij wel. Want Alex komt volgens mij ook uit Antwerpen, daar in de buurt. En daar, hij spreekt ook Vlaams. Ja. Ja, geen idee. Ja, dat komt wel wat beter uit. Wij moeten wel zeggen, dat was wel de conclusie. We vonden de mensen in Brussel niet zo leuk. Nee, verschrikkelijk. Ik vond ze allemaal heel chagrijnig. Niet heel behulpzaam. Bij dat ene restaurant wel echt. Ja, bij dat inderdaad, bij dat in ons hotel ook wel. Bij dat Sparrow restaurant was echt, ze waren echt heel netjes. Ze spraken ook gewoon Engels. En ook gewoon op een goede manier. Maar zeg maar, echt bij sommige restaurants was het gewoon, als je dan probeerde iets uit te leggen, was het gewoon echt dit. Nou, ik ben die broodjes zaak. Ja, dat was heel raar. Die werd gewoon boos omdat wij geen Frans konden. Was ja. Ze zei gewoon echt zo van, zo van, wat wil je nou? What you want? Weet je, zo helemaal boos worden. Dus ik denk van, jezus maat, leer zelf dan even Engels. Maar goed, hopelijk is het hier in Antwerpen een stuk beter. Hé, staat daar een mooi M3'tje. Nieuwe. Zo, nou heb jij je autootje zo gezien. Ja, hier. Mooi M3'tje. Dat lijkt me ook vette auto, man, als opvolger. Ja, jongens. Ja, auto's. Ik denk dat ze hier wel Nederlands... Ja, als je alleen al naar die namen kijkt... Ja, klopt. Hier, advocaten. Hier, rijschool. Ja, ja, ja. Het is hier gewoon lekker Vlaams. Heerlijk. We kunnen gewoon lekker weer normaal praten, El. Maar wat raar. Het is echt maar... Het is maar een half uur rijden, ja. Of zo. Ja, goed. De koop, de huur. Ja, het is hier Nederlands. Dit is je Vlaams, jongens. Nee, dit ziet er leuk uit. Ja, het is top. Tentje, moet je even kopen. Nou, we gaan eventjes de stad verkennen. Nou jongens, daar lopen we dan. Dit is dus blijkbaar de winkelstraat en winkelgedeelte van Antwerpen. We hebben eigenlijk totaal weer geen plan hier. We gaan gewoon lekker een beetje rondlopen. En een beetje kijken of we leuke dingen tegenkomen. Ja. Hè, divaatje. Ik vind dat jij die bril... Ik ben zo koud altijd. En je hebt de vest mee. Ik vind dat als jij die bril op hebt, dat je echt een divaatje bent. Echt een divaatje. Nou, wat leuk hè. Kijk wat gezelligheid. Ik zei net trouwens wel dat dit zeg maar waar we net liepen, dat zeg maar de straat was van Antwerpen. Maar volgens mij is dat
deze straat. Volgens mij is dit echt de winkelstraat van Antwerpen. Allerlei soorten winkels. Hier, een kruisvat. Helemaal leuk. Helemaal leuk. Ja, we moeten even wat eten. Niet dat we naar de McDonald's moeten, maar we moeten wel even wat eten. En ik heb zin in een koffietje, een lekker cappuccinootje, daar heb ik zin in. Kijk eens even, dit zijn ook wel mooie gebouwen hoor. Het is heel gek, ik blijf mooie gebouwen gewoon echt leuk vinden. Ik vind dat toch leuk om te zien. En een Rolex winkel. Oeh. Ik vind het zo leuk om naar horloges te kijken. Jongens, jullie weten, we hadden daar laatst maand geleden natuurlijk zo'n leven als een dag als miljonair, zeg maar. En het is gewoon leuk om naar horloges te kijken. Ik vind dat echt leuk. Nou, daar zitten we. Lekker op een terrasje hier. Kunnen we lekker mensen kijken, zo gezellig. Even wat lunchen, wat drinken. Wat? Salade, surf en turf. Nou, dat is wel lekker. Nou, even wat uitzoeken. Het zonnetje probeert er een beetje doorheen te komen, maar het lukt er niet helemaal. Ik kan hem wel even helpen. Hoe kan jij helpen dan? Door de zon te laten komen. Die spiegel even naar boven. Of heel hard blazen, dan gaan die wolken weg. Doe dus. Doe nou even, er zit een wolk voor jou. Doe nou even. Nou, ik had het zonnetje. Ja, na deze wolk komt weer zonnetje. Ella die heeft een tosti. En ik heb een bootje kip met een beetje sla en. Dit is precies hetzelfde als gisteren eigenlijk. Jij had toen ook een croque monsieur. En ik had toen ook een bootje kip. Nou, maar toevallig. Ja, we zijn misschien een beetje simpel, ja. Dag meneer de zon. Maar lekker hoor. Nou, hier, kijk. En het zonnetje is doorgekomen, hè. Niet normaal. Nou, wij gaan even lekker eten. Goh, kijk eens nou even zitten. In het zonnetje. We zitten echt gewoon op een rij hier, op deze hele rij. Alleen maar winkels waar je gouden kettingen kan kopen, diamanten. Dit heet ook diamanten bij. Denk ik wel. Ja, weet ik niet. Dat zag ik op. Hier, ijs, diamonds, zeeman. Dan weer diamanten. Daar allemaal diamanten. Kijk dan, joh. Helemaal vol hier. We zijn onderweg naar de Vogelmarkt. En blijkbaar is het een hele leuke plekje in Antwerpen. Ik had geen idee. El zei dat het leuk was. Wat heb jij? Huh? Je zegt hele rare zinnen. Hoezo? Blijkbaar is het een heel leuk plekje hier in Antwerpen. Nee, blijkbaar is het een heel leuk plekje hier in Antwerpen. Dat zei ik. Blijkbaar is het een heel leuk plekje hier in Antwerpen. Misschien kan je er vogels kopen, ik heb geen idee. Maar jongens, het is echt lekker, want... Oh, wil je handje? Kom maar. Maar het zonnetje schijnt, jongens, dus dan weten jullie... Dan ben ik vrolijk en gelukkig. Ben jij ook vrolijk en gelukkig? Jawel. Je voelt je niet... Me even niet zo lekker. Nee, Ella voelt zich even niet zo lekker. Even lekker lopen, dat werkt altijd. Dit is dus de vogeltjesmarkt. Ik had allemaal leuke vogeltjes verwacht die je kon kopen, maar het is eigenlijk gewoon een hele grote markt met allemaal verschillende dingen. Ik zie allemaal viskraampjes, hier kleren en zo. Willen we kijken even? Ja. Oké, dan moeten we even denk ik zo omhoog. Het is ook allemaal eettentjes hier. Mensen zitten hier allemaal te eten, je kan oesters bestellen en zo. Een soort van foodtrucks ook allemaal. Ja. Hier, daar. Calamaris. Allemaal verschillende tentjes, wat leuk. Kijk nou wat een drukte, joh. Het lijkt net Koningsdag, zegt de El ook al. Niet normaal. Ja, het is natuurlijk ook wel paasweekend. Dus dat verklaart ook wel waarom er zoveel mensen nu natuurlijk hier zijn. Maar het ziet er wel leuk uit, allemaal gezellige tentjes. Nou jongens, we hebben lekker door de stad heen gelopen. En eigenlijk zijn we allebei wel van mening om gewoon lekker naar huis te gaan. Ja, we hebben genoeg gewandeld door steden. Brussel natuurlijk veel gelopen en gedaan. En voor mijn gevoel hebben we nu ook al best wel veel gezien eigenlijk van Antwerpen. We hebben best wel veel de straten eigenlijk allemaal al verkend. Ja. Ja. Nou, we gaan nog eventjes kijken of we een foto kunnen nemen. Want Ella wil nog een leuke foto. En dan gaan we gewoon weer terug naar ons eigen lekkere landje, jongens. Gaan we de grens weer over. Het is tijd om naar huis te gaan. We lopen nu weer terug naar de auto. Ik ben heel erg benieuwd hoe lang het rijden is. Want volgens mij is Antwerpen vanaf Rotterdam dus helemaal niet ver. Volgens mij echt maar een uurtje. Dus dan zou het misschien 2 uur rijden zijn. Nee, want Brussel was 2 uur rijden. Nee. Ik denk dat het misschien een uur rijden is naar huis. Naar Amstelveen. Oh, dat zou lekker zijn. Of een uur en een kwartier. Ik weet niet. We gaan het zo even zien. Oké, daar gaan we. El, thuis. 1,5 uur. Maar nou, chill. Valt wel mee. Toch? Ja. Maar dat eigenlijk klopt het wel. Het was twee uur rijden naar Brussel. Dus een anderhalf. Dit was hier een half uurtje naartoe. Dus dan is het logisch dat het eigenlijk 1,5 uur rijden is. Nou, ja. Lekker jongens. We zijn over 1,5 uur weer thuis. Ja. Oeh. Oh. Oeh, ik weet niet of je die beeld hoorde.
Dat was naar. Ik raakte de onderkant van mijn vondsplitter. Heb je een leuk weekend gehad? Ja. Ik heb ook een leuk weekend gehad. Mwah. Zo jongens, ja, we hadden eigenlijk een soort van een beetje gepland om zeg maar de hele dag in Antwerpen te blijven. Maar uiteindelijk, ja, we hebben gewoon lekker een beetje rondgelopen. Later wel weer zat allemaal. Ja, we hebben gewoon lekker rondgelopen en we hebben het allemaal wel gezien. Dus dan is het helemaal prima, joh. Ja, wat moeten we hier anders nog doen? Ja, we hebben lekker geluncht in het zonnetje, lekker rondgelopen, een paar winkeltjes gekeken. Was wel mooi geweest, hè? Lekker naar huis! We zijn weer lekker thuis! Oh, ik vind het wel weer lekker om thuis te zijn, moet ik zeggen eigenlijk. Oh, lekker naar boven. Nee, ik vind het heerlijk om weer thuis te zijn ook, jongens. Het was hartstikke gezellig. We hebben een leuk weekend ervan gemaakt. Maar trouwens, het is nog weekend. Waar lag je om? Nee, ik liep tegen de spiegel aan. Belachelijk. Even terugkijkend. Oh ja, we zouden Brussel raten. Ja, we zouden even... Ik geef Brussel een 6. Gewoon, het is gewoon prima, het is leuk, maar... Ja, weet je, het is... Je hebt gewoon alles gezien in een dag. Ja. Ja, dat vind ik ook. Ik moet zeggen, Brussel had wel een paar mooie gebouwen en zo, dus dat was wel heel erg leuk. Maar voor de rest had ik had gewoon niet zoveel met Brussel. Ik vond de sfeer niet zo leuk. Ze spreken er Frans. Een mooie stad. Ja. Dat wel, maar dus gewoon... Er zit niet zoveel sfeer in. Er zit niet zoveel sfeer in. En... restaurant. Nee, en ik vond de mensen niet leuk. Nee. Antwerpen vond ik wel even leuk. Ja, maar ook voor een paar uur. Ja, ook voor een paar uur. Oké. Okay. Ja, wij dachten ook, nou, dan gaan we lekker naar huis. Maar we zijn weer lekker thuis en we hebben een hartstikke leuk weekend gehad. Sowieso met z'n tweeën. Zo, nou. Ga je nu ook weer gelijk naar huis? Oh, ik zei al net tegen El, we komen hier dan weer lekker binnen in ook weer ons eigen soort van hotelletje gewoon. Hey, wat leuk. Iemand heeft bloemetjes neergezet. Ik denk dat ik al weet wie dat was. Wie? Amber. Amber? Denk ik. Ja, of Willem. Of Willem, ik weet niet. Nou goed. Ja, ik zei net al tegen El, zeg maar, ik hou zo erg van gewoon lekker vrij kunnen kijken en lekker uitzicht hebben. Dus elke keer als ik hier gewoon weer terugkom na een weekendje, dan ben ik al... Ja, ik ben altijd heel erg blij met het appartement. Maar dan waardeer je het toch even wat meer, weet je. Dat je denkt van, oh, kom je weer lekker thuis. En dan kom je eigenlijk soort van weer in een hotelkamer terecht. Met een woonkamer erbij. Lekker uitzicht. Hier ook lekker uitzicht. Dames en heren, jongens en meisjes. Wij liggen alweer lekker in bed. We waren echt moe. We hebben echt de hele dag eigenlijk toen we terugkwamen rond een uurtje of 6 hebben we niks meer gedaan. We hebben lekker gegeten met Wim. En we liggen nu lekker in bed. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze afgelopen vlogs vanuit Brussel. En ben je nog niet geabonneerd, doe dat zeker eventjes. Vergeet deze video niet te liken. En laat een reactie achter. En dan zie ik jullie de volgende keer weer bij een nieuwe vlog. Later!